Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. UTS heeft over 2017 een verlies van 31 miljoen gulden geleden. Dat heeft de Extra vandaag gemeld en dat is op basis van informatie die de directie van UTS aan werknemers heeft gegeven. In 2016 werd nog een winst van 42 miljoen behaald. Dat is een opmerkelijk verschil. UTS heeft het niet makkelijk, moet bezuinigen en er moeten ook mensen weg. Dat proces verloopt minder voorspoedig dan gewenst. Minister Hensrik Koeiman van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn meldde gisteren in het parlement dat er een stijging is van het aantal gevallen van kindermishandeling. Er in 2017 nog 220 gevallen gemeld. In 2018 is het nu al gestegen tot 238 en dat is een drastische toename, aldus Koeiman, die oproept om gezamenlijk dit probleem aan te pakken. Het is niet alleen maar een kwestie van ouders of van toezichthouders, maar iedereen die te maken heeft met de opvoeding van een kind moet alert zijn op bepaalde signalen, aldus Koeiman. Stanley Betrian, toezichthouder van de overheid op de bouw van het nieuwe ziekenhuis, ontkent dat hij voor zijn werk een astronomisch salaris krijgt. In andere media werd gemeld dat hij misschien 135.000 gulden per maand op zijn bankrekening kon bijschrijven. In de Extra van vandaag legt Betrian uit dat dat geld besteed wordt aan een heel team, waarbij onder meer financiële experten, projectmanagers zitten, juristen en andere mensen. Het is dus niet zo dat er geld over de balk wordt gesmeten aan dure consultants, aldus Stanley Betrian. Een tragisch verkeersongeluk gisteren op de Helmin Magno-Wiels Boulevard. Schuin tegenover het gebouw van de Extra kwam een auto in botsing met een palmboom. Lijkt erop dat de auto heel hard reed en daarna het macht over het stuur werd verloren. Meerdere inzittenden raakten zwaar gewond. Eén van de inzittenden overleed gisteravond. En dat is alweer de 11e dodelijke verkeersslachtoffer van 2018. De play-offs zijn in volle gang. Spectaculaire wedstrijden met veel lokale inbreng. De LA Dodgers wonnen van de Atlanta Braves en dat betekent dat Kenley Jansen tegenover Jonathan Schoop komt te staan. En gisteren Xander Bogaerts van de Red Sox tegen Didi Gregorius van de New York Yankees. Een enorme overwinning van de Red Sox. Vanavond is het een belangrijke wedstrijd, want als de Yankees verliezen, dan gaan ze naar huis. Meer dan 2000 lichamen zijn inmiddels geborgen op Indonesië. Het zijn slachtoffers van de aardbeving en de daaropvolgende tsunami die het eiland Sulawesi heeft getroffen. Duizenden mensen worden nog vermist. Er wordt driftig gezocht. Er moet ook worden gezorgd dat de overlevenden voldoende water en eten hebben. Het is vooral een treurige situatie momenteel in Indonesië. Op 10 oktober vieren we de Dag van de Autonomie op Curaçao. De volgende editie van Extra Journaal is daarom op donderdag 11 oktober. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.